What up peeps? Influenza, TheSneakerLeaker. Een hele goede dag. Natuurlijk een good afternoon en een buenas noches. Hangt er vanaf wanneer je deze filmpje aan het kijken bent. Maar welkom bij het kanaal en welkom bij een gloednieuwe Weekly Windup waar we de hyped, limited, exclusieve sneakers van de komende week even gaan checken. En natuurlijk een kleine recapje van wat vorige week is gebeurd. En als jullie mijn vorige filmpjes al hebben gezien, dan weten jullie, verleden week was een... Wat was het nou? Een Jordan 5 extravaganza? Oh nee. Verleden week was een Jordan 4 extravaganza. Soort van extravaganza. Het was wel een miniature extravaganza. En 2 weken geleden was die Jordan 5 extravaganza. Nu kan ik niet zeggen dat deze week weer een bepaalde extravaganza gaat komen. Omdat het nu zijn het verschillende sneakers die uitkomen. Maar we have some sneakers again that might be interesting for you guys. So let's get right into it. Want we zitten nu in week 7. 7. So let's see what Nike, Jordan and stuff have in store for us this week. Let's gizzy. De Jordan 1 High 85 Black and White moet deze week uitkomen. En jullie horen het al, het is een Jordan 1 High, maar het is van de 85 cut. Nou hebben we al, naar mijn idee als het goed is, hebben we al 2 85 cuts gehad. En wat is nou het verschil tussen de 85 cut en de Jordan 1 High OG's die we al de laatste jaren boomgierig aan het kopen zijn? Dus bij de toebox. De toebox is ietsjes wijer dan een standaard Jordan 1 hoe wij ze kennen. De toecap is net ietsjes hoger dan die standaard Jordan 1 hoe wij hem kennen. The back of the Jordan 1. Dus de 85 cut is echt recht naar beneden. En dan de Jordan 1's die wij kennen, dat ook meestal van de general releases, ze dippen toch wel een beetje naar voren. Maar de padding is ook ietsjes minder bij een 85 cut als de Jordan 1 Highs dat wij nu zien. En nu komen we op de Jordan 1 High OG 85 cut black and white. Het is een OG colorway, not an OG colorway as in that Jordan was wearing it, maar wel een OG colorway is one of the colorways that released back in, ik wil bijna 82 zeggen, maar het is 85. Want de eerste jaar die Jordan heeft gespeeld was de 84-85 season, that was his rookie season. En dat was dus de dag dat Jordan de winnende schot heeft gemaakt tegen Georgetown to win the NCAA championship with North Carolina. Dat was die schot. And that was the shot that made Michael Jordan into kind of like MJ, bijna wil je zeggen. So people called him Michael Jordan or Michael. And then na that shot it was all Mike or Jordan. Or nog net niet Air Jordan. Ik denk dat het is een ode aan die schot. Dat ze dus die Jordan 1, dus deze Jordan 1 willen dus dan toepassen. Maar als het goed is, is het echt 84-85 season dat Jordan echt de eerste Air Jordans aan het dragen was. Maar in die tijd kwamen er dus bepaalde kleuren uit. En this black and white colorway was one of the colorways that came out in that time. Maar deze 85 cut moet qua premiumheid en qua materiaal toch wel ietsjes dikker en toch wel ietsjes beter materiaal zijn dan de standaard lopende band general release Jordan 1's. En dan hoef ik het niet eens over de kleur te hebben, because we hebben het over een black and white. Black and white kan je echt letterlijk with everything in your wardrobe dragen. Dus dat moet al helemaal geen probleem zijn. Maar dan this black and white colorway op een Jordan 1 en ook nog met materialen, dus de leer die dan toch wel ietsjes meer premium moet zijn dan normaal. I mean, I will take this Jordan 1 over any Panda Dunk any day of the week. I mean, de materialen van een Panda Dunk zijn zo bagger. I mean, ik snap dat Nike, this is the cash cow van Nike, die Panda Dunk. Because je ziet die Panda Dunks echt overal. Ze worden 13.000 keer gereleased of gerestockt, hoe je het ook wel wil noemen. And people, they take it like warme broodjes. Maar de kwaliteit van een Panda Dunk gaat gewoon precies nergens over. Bij deze 85 cut
black and white Jordan 1 gaat de materialen wel ergens over. Die materialen horen ietsjes meer premium te zijn dan de algemene Jordan 1. En laat staan meer premium dan een algemene Panda Dunk. I mean, wow, yo, als het om materialen gaat, die is echt 30 keer niks. But hey, people like the colorway. It's an easy shoe. It's not all too expensive. Dus ik snap wel that a lot of people like the Panda Dunk. Maar if you like the Panda Dunk and you want something a little bit more premium, en dan ook nog een high versie ervan, I mean, you cannot go wrong with this Jordan 1 High Black and White OG 85 cut gewoon. Van de Jordan 1 High 85 Cut Black and White gaan we verder met de Jordan 13 Playoffs die ook deze week uit moet komen. Nou, als het goed is, de laatste keer dat letterlijk deze Jordan 13 Playoffs uit is gekomen was dus in 2010. En nu, in 2023, willen ze het weer uit laten komen, maar dan in deze zin more one-to-one with the 1998 version of the sneaker. Maar die Jordan 13 only came out the first time in the All-Star Game. En dat was ook nog toevallig tegen Kobe Bryant, die ook nog in de All-Star Game was, but then was in the Western team. En natuurlijk, Michael Jordan was on the Eastern team. En toen zagen we de schoen niet meer until the playoffs in 1998. En ik neem aan dat ik jullie niet hoef uit te leggen how the playoffs in 1998 zijn gegaan. Because if you've seen The Last Dance, dan hebben ze het helemaal uitgestippeld wat daar allemaal is gebeurd. Eén difference is wel dat bij dus de branding at the bottom of the laces heb je zo'n flipje met Jordan logo erop. En aan de achterkant bij die original had je 13 in Roman numerals. En als het goed is heb je dat bij deze niet. Blijkbaar die stitchings op de lateral side, dus it would kind of look like the holes in like a golf ball of zoiets. Maar die stitchings are supposed to represent the whiskers of a cat. Dus dat hele concept van die sneaker is ode aan the Black Panther of the Black Cat. En Jordan was echt wel een Black Cat when he was playing, because nobody could hold the guy. Maar voor de rest, dit is echt een dope sneaker. Qua performance is die dope. I mean, I had a lot of good games in it. Maybe it was because it's a Jordan sneaker and Jordan inspired me, waardoor ik dacht, oh, ik heb die sneaker aan, dus ik moet sowieso erge dingen kunnen doen. Maar de sneaker helped a lot. The comfortability of the sneaker, the lock of the sneaker, als je die sneaker goed vast hebt en zo. I mean, this sneaker is gewoon gorgeous om te zien en de performance van de sneaker is ook goed. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, it's 1998 technology. Dus we hebben het over 25 jaar geleden. Dus de technology dat je in de Jordans 35, 36 en 37 en dat soort dingen hebt, zijn natuurlijk veel anders en eventueel ook nog een stuk beter dan een 1998 version of a basketball shoe. But it's still a classic. I mean, de Jordan nostalgie zit er nog steeds in. And especially if you know the playoff run that he did in these sneakers before he went to the Jordan 14 for the last shot. Hey, dan zeg ik van, where can I buy it? Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 7. Laten we maar gelijk verder gaan met de extravaganza. Of tenminste, was het nou een extravaganza verleden week? I'm not too sure. Maar laten we maar gelijk verder gaan with everything that happened in week 6, week 6, week 6. Let's gizzy. De Jordan 4 Women's Exclusive Seafoam was verleden week uitgekomen. Dat was dus, tenminste, ik wil niet zeggen dat het de standaard Jordan 4 is, maar
let's be honest, het was gewoon een standaard Jordan 4. Wel met een nieuwe kleur, dus geen aparte materialen. Het was gewoon clean leather, smooth leather en zo. En wat ik verleden week in mijn vorige filmpje heb gezegd, je moet het denken als een Fire Red 4, alleen waar de Fire Red colorways zijn, daar zit dus nu de nieuwe Seafoam colorway. En het is de eerste keer dat zo'n colorway dus op zo'n Jordan 4 is gekomen. Ik vond het een dope colorway, nog steeds een clean colorway, white overall upper en dan nog die accentjes van de Seafoam. Niet echt al te premium materialen, maar we're getting used to the materials that we get from Nike en Jordan, vooral bij dit soort releases. It's a good quality sneaker, maar het is nothing to write home about om te zeggen dat het uber premium is, soft booty, backstroke en dat soort dingen. Dat is het niet. Helaas, pindasaus kon ik daar niks aan doen, because size 13 gang was daar niet bij. Het was gewoon een 44,5, was the biggest size that you can get from this sneaker. Dus als jullie mijn vorige filmpjes hebben gezien, weten jullie dat ik hier wel een beetje salty op ben, because these women's releases, sometimes they come to a size 49,5, soms heb je ze tot een 52,5 en soms komen ze gewoon tot een 44,5, dat ik denk van, how is Nike and Jordan making these decisions from which shoes should have the grotere maatserie en which shoes should go tot en met een 44,5 bij dames? Want ik durf te wedden, probably not a lot, maar er zijn toch wel bepaalde dames die maatjes groter hebben dan een 44,5. What about them? En die Jordan 5 Gore-Tex ben ik nog steeds salty op, because that's a sneaker that I actually really wanted. Nou, als we gaan kijken naar de retailprijs van deze sneaker, hij was €210. Dus it's not like the 190 en de 200 euro's dat we meestal gewend zijn voor die Jordan 4's. Tegenwoordig zijn dit soort prijzen, Jordan 4's en 5's wat we de laatste tijd hebben meegemaakt, zitten toch wel bij de 210, €225 aan het aantikken. Dus we zien wel echt wel dat de inflatie wel is taking its toll aan dus de retailprijzen. Het is niet zoveel als je er even over nadenkt van, 190 to 200 of een 200 to a 210. We hebben het maar over €10, €15 verschil van de prijzen van wat we gewend zijn. But it's still something. Want als je gaat kijken naar de resale-prijzen en op het moment dat je zo'n sneaker moet gaan resellen, dan kom je toch wel bij bepaalde kosten waardoor die €10, €15 toch wel een verschil kan maken van if you're gonna resell it or not. Als je nog €20, €30, €40 moet gaan inleveren bij de kosten van dus zo'n resale site en dan ook nog dat je dus €10 of €15 meer hebt betaald, we're talking about een wat €50, €60 speling. You need to sell the sneaker for at least what, 300, 350 om dan nog een kleine €30, €40 erop te verdienen. It is hard in these streets deze laatste paar tijden en zo. We don't have this grote resale value dat de sneaker ook gelijk al €150 of €200 net na release is met de premium prijs van de resale prijs. Dat soort dagen hebben we tegenwoordig niet. Unless it's like a Travis Scott of een of andere uber dope Union collab of dat soort dingen. Wat we maybe a year, 2 years ago, they were dropping like hotcakes, maar tegenwoordig, it's very difficult. Als we gaan kijken naar de size 8 of een maatje 39 gang wat mijn vrouwtje heeft, dan zit je bij ongeveer de €300. If you're a little lucky, you can get it for $320 or you can sell it for $320. If you're not that lucky, dan zit je bij de $290, $280. You're not really gonna make money off of it. If you sell it on the high end, $320, misschien krijg je een beetje geluk, $325, $330, dan maak je een klein beetje iets erbij. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, hoe ik zie dat de prijzen wel richting de €300 gaan, dan denk ik wel dat als ik het zo moet redeneren, let's say the economy turns around and starts getting better en dat soort dingen. A year from now, next year summer of misschien nog zelfs in december, januari en zo, kan het zijn dat deze Seafoam al richting de €400 gaat? Or is this a too bold of a prediction om te zeggen? Het is een dope colorway, het is een clean colorway, it's a colorway that we've not seen on a Jordan 4 before en natuurlijk het is een women's exclusive, dus de aantallen zijn vast wel wat beperkter. Sowieso qua maten zijn we beperkter, dus waardoor de maatjes 2, 3, 44 en 44,5 probably are gonna be more wanted. Vooral als het zijn dat er heren zijn met wat, dus in die maatseries die zeggen van, hey, we like the sneaker too. More demand for the sneaker.
is grote kans dat de prijs omhoog gaat. I mean, I could be wrong. I mean, de economie kan weer verder inkelderen, meer inflatie en dat soort dingen. Dat kan allemaal. Maar if everything starts turning around, we krijgen al ergens een klein beetje gevoel dat het ietsjes beter gaat. Ja, I think it's still a little bit too premature. Maar het kan best zijn dat tegen January, February, dus december, januari, februari of net geen zomer, dat die prijs voor deze sneaker richting de €400 gaat. €350, €400, which would not be a bad flip. Maar who am I to say? Ik heb die sneaker niet. There is no size 13 gang in de sneaker. So ik ben wel een klein beetje salty that I missed out. Ook nog voor de vrouwtje geprobeerd. Ook niet kunnen krijgen in een maatje 39,5. Dus mijn luck bij dus de sneaker app is nog een beetje tricky op het moment. Maar it gets worse before it gets better. Dus het kan nog zijn dat ik nog een paar L's moet pakken en dan krijg ik weer mijn streak. At least I hope I get a streak because I'm trying to get a couple of these sneakers. I mean, deze Seafoam of, wacht even, hoe de sneaker app het zegt, oil green. I mean, was toch wel een dope sneaker dus. Klein beetje salty that I didn't get it. Van de Jordan 4 Women's Oil Green of Women's Seafoam gaan we verder met de Jordan 4 Craft, die ook verleden week uit was gekomen. Nou, ik krijg bijna het gevoel, dus buiten het feit dat deze wel gewoon in een herenmaatserie is gekomen en toch wel wat meer premium materialen dan eventueel de oil green of de seafoam. En dat er ook nog wat bepaalde aparte stitchings waren bij die sneaker. Die kleuren vond ik niet zo poppin, waardoor ik het niet echt zo excentrisch vond om te zeggen van wat, dit is echt een harde sneaker. Het was meer wat muted colorways en zo, wat meer rustige colorways, maar de materialen waren wel dope. Even though that there was cracked leather bij de wings van deze sneaker. En cracked leather vind ik niet echt al te dope, which made it a different touch to the sneaker dan gewoon de standaard 1 materiaal wat we ook vaak op deze sneakers zien. Dope sneaker. En ook nog het feit dat het tot een maatje 13 of volgens mij nog tot en met een maatje 50 nog available was. Dat vond ik wel ietsjes beter dan dus de Seafoam of de Oil Green. Maar ik heb nog steeds een dikke L gekregen in een size 13 gang. I mean, when you see a draw, iedereen gaat er gewoon in, waardoor they can control it more. Dus stel je voor dat dit sneaker did not sell out, dan ga je het niet zien bij een draw, because Nike kan gewoon stoer doen en zeggen, oké, everybody that entered gets a sneaker. En dan voor de rest, once everybody got their sneaker, omdat we meer hebben dan wat came in, dan zeggen we gewoon het is sold out. Dan kunnen we gewoon stoer doen. Maybe at a later time kunnen we het zeggen dat het een of andere restock is of iets in die richting. Dus you'll never know if a draw op de sneaker app actually sells out or not. Maar ik moet er wel bij zeggen, een retailprijs van €220, which is a little bit more than the Seafoam or the Oil Green. Wat ik ergens ook een beetje kan snappen. Meerdere materialen, maybe a little bit more premium. Dus dan hebben ze dus die €10, of was het nou €20, hebben ze dus erop gezet bij de retailprijs. En als we gaan kijken in een size 13 gang wat de resale price is, zit je ook om en bij de €300. Ietsjes minder dan de Oil Green. Dus de Oil Green stretches between €270 en €320. Deze is wat strakker. Maybe like between $260 en $300. Dus ietsjes minder. Maar ik denk dat dit ook nog eens een sneaker gaat zijn dat eventueel in december or next year in the summer, vooral als dingen weer een beetje opkrikken, vooral qua materials en dat soort dingen, kan dit wel gewoon opkrikken naar een stevige 300, misschien nog zelfs een €350. Vooral door de materialen. En ik durf te wedden, er zijn genoeg mensen die dus deze wat meer muted colorway dope vinden. I am not necessarily one of them, maar ik vind de materialen op deze Jordan 4 wel dope. En because I am a very big Jordan 4 fan, dat die kleuren misschien ietsjes minder zijn en die materialen wel dope zijn, hey, I can enjoy it too, maar natuurlijk, ik heb een dikke L gekregen. De resale prijs is om en bij de Oil Green misschien net ietsjes minder, maar
met een retailprijs van €220. Is het wel de moeite waard? Wij zijn gewend eerder rond de €190 en rond de €200 voor zo'n Jordan 4 te betalen. Dus nu hebben ze het opgekrikt met €20. En dan heb je ook nog de speling van een resale site, waardoor je €40-50 moet inleveren aan kosten. Plus nog die extra €20 wat je meer hebt betaald bij de retailprijs. That's like een speling van €60-70. En als de resale-prijs rond de €280 of rond de €290 is, you're not making any money. Dus dan zou je echt, if you want to make money on the resale market, zou je echt moeten wachten totdat deze sneaker rond de €350 is, €375, om te zeggen van, alright, I'ma make like a €60-70 on the sneaker. Wat ik dan zeg, oké, dat is misschien wel de moeite waard, maar als je maar een tientje op die sneaker gaat verdienen, of even break even or lose money on the sneaker, what are we doing it for? Maar dus dat, peeps. Dat was de Weekly Windup van week 7, week 7, week 7. En natuurlijk de recapje van week 6, week 6, week 6. Als jullie deze filmpje dope vonden, gun je boy die like. Als jullie vinden dat andere mensen dit soort informatie ook nog eens moeten weten, en vooral over de Jordan 4 extravaganza en de moeilijkheden van dus de prijzen op de resale market, gun je boy die share. Ik hoef jullie niet uit te leggen wat jullie met de subscription button moeten doen, want YouTube doet niet echt al te moeilijk met de subscription button en de algoritme en zo. Maar de notification bell, als jullie die aanklikken, krijgen jullie elke keer weer te weten als ik weer een nieuw filmpje drop. En dan blijf ik het zeggen. Every single time again, let's keep this culture going. Jullie weten zelf.